Indien uw wagen beschikt over een digitaal display om de instellingen van uw airconditioning te wijzigen, verduidelijk ik graag volgende functies. Links van het scherm hebben wij de toets Max Airconditioning om uw wagen tijdelijk maximaal af te koelen. Wij raden dit aan op warme zomerdagen gedurende 1 à 2 minuten en we raden u er ook bij aan om best even niet in de wagen te blijven zitten. Hiernaast heeft u de toets om de zones aan te duiden voor verluchting, wisselen tussen bovenlichaam, middenrif en benen of een combinatie hiervan. Duwen wij terug op de toets automatisch, gaat de wagen zijn klimaatbeheersing weer activeren. De toets hiernaast kan u de vooruit ontwasemen, met de toets eronder de achteruit ontvriezen. Het scherm zelf is opgebouwd uit touchscreen sensoren. Hierbij kan u de intensiteit van uw blazer gaan wijzigen, als ook de zetelverwarming activeren, de zetelventilatie activeren. Deze twee knoppen kunnen tevens ook gecombineerd worden. In het midden heeft u mogelijk de knop voor de ionisatie van de geurinstellingen. Dit is enkel beschikbaar indien u heeft gekozen voor het Ambient Air Package. Tevens zijn alle instellingen van zetelverwarming en ventilatie ook mogelijk voor de passagier. Tot slot hebben wij aan de rechterzijde de knop om de luchtcirculatie van de wagen automatisch of extern of intern te laten lopen. En hebben we de knop om de airconditioning aan of uit te zetten.